Een volle zaal juiste bij de openingsfilm van het 33e Noordelijk Filmfestival in Ljouwt. Kings of Devil's Island van de Noorse regisseur Marius Holst. Die kar is geen tafel. Het Noordelijk Filmfestival wil hem de skiede en bouwt ons zijn identiteit. Het festival wil een meerjochtje op films uit Noord-Europa. Nou, ik denk dat het past bij onze eigen identiteit. Het is heel herkenbaar. Wat de Noord-Europeanen doen ligt dichter bij jezelf dan bijvoorbeeld wat de Zuid-Europeanen doen. Omdat wij hier nou eenmaal ook leven en werken. En er wordt heel veel mooi werk gemaakt. Dus het is heel interessant. Dit hier is een soort aandacht voor documentaires op het Noordelijk Filmfestival. Een opmerkelijke première daarbij van een commercieel product. De Dokkumer Vlaggencentrale bestaat 74 jaar en had landelijk regisseur Michiel van Erp opdracht doen naar een film over haar product. Dat is een beetje in de trant van Bert Haanstra. En die heeft Nederland in de tijd erg verfilmd van hoe het op dat moment was. En de vlag was bij ons weten nog nooit verfilmd. En dat leek dus ons fantastisch idee om hem dat in beeld te laten brengen. En dan was zo'n filmfestival natuurlijk een hele mooie omgeving om dat af te trappen, zeg maar. Het filmaanbod van het festival wordt de laatste jaren door het publiek kouders als dregen minder toegankelijk ondervoen. Met minder bezoekers als gevolg. De organisatie had er dit hier op inspelen. Ik denk dat er zeker dit jaar heel veel te kiezen is. En dat wij hebben zelf ook al een aantal routes gemaakt om het mensen wat makkelijker te maken. En ik denk niet dat het alleen maar dregenfilms zijn. Helemaal niet. De Noorse openingsfilm waar in alle gevallen positief door het publiek ontvangen. Voor een enkele bezoeker weer de correct wat te lang.